Leefcarnavalisten van Landgraaf en omstreken. Verschreven het jaar 2060. Carnaval is al lang niet meer wie het in 2009 geworden. Muziek is veranderd en de optocht bestond niet meer. En ik zie het zo, alleen verkeerd, dat giet het niet meer. Gezwamd, dat maakt er daar al lang niet meer. Verkieken u terug in de tijd door de ogen van een paar oudgedienden van de Zwijgelsupper. Die komen zich nog gans het jaren waar een steeg op de hoogschroden nuienhagen. Bij de moskee, o weet wel, in 2009 stond er nog de kerk van de pastoor Bouwman. Laat ik nu metvuren naar het jaar 2060. Hey kerel, wie is het met dich? Ja, alles goed. Af en toe een beetje pingen en door, maar ik mag niet klagen. En wie is het dan met dich? Ja, mager is ook. Wie immer. Ja, dan moet ze me eens zeggen, wat best tegen afgevallen, kerel. Ja jong, best een beetje een vergeetachtige krank. Weet ze dat niet meer? In 2008, met die kredietcrisis. Oh, in 2009 houdt dat geen meer geld in de buurt. Dat is voor mij ook de magere jaren begonnen toen. Ach ja, dat is gelijk, dat stemt, joh. Zullen we eens even daar hingen weer op bankje zetten? Kan er ons even het bij? Ja, dat is goed. Wat had ze eigenlijk bij zich? Stapel cd's, lp's voor de klingzoon van haar jas. Daar had je nog nooit cd's gezien en dergelijke zaken. Dat mensen net. Ja, tegenwoordig met dat internet, die doen alleen maar liedjes nog downloaden. Dus die weten ineens wie dat fysiek vroeger uitzag. Ja, dat is ook al wel gelijk. Laten we eens even kijken. Het LCMK. Chic. Dat is toch ook al jaren niet meer? Nee, helaas, dat wordt maar een chic evenement. Ja, maar ook allemaal volgezeur. Als jullie was een keer niet gewonnen houden. En die kringen wat vuur getrokken worden. 1992, 3 maal gemütlichheid. Dat kan ik me nog goed herinneren. Dat wordt er eerst weer in de slager. Ja, hij nou een metje door. Echt hoor? Doe? Ja, dan gaan metje door, ja. Dat wordt een dik partij daar. Boah, moet ik even denken. Ik ben wel wat ouder. Wenste hij geboren best, dat bliefste immer hij. De allerschönste prins, wie wordt dat dan volgens dich? Ah, ik kan me dat nog goed herinneren wie eens een keer bij een proclamatie was. Dat vond ik toch eigenlijk wel door Jan Heinrichs. Nee, maar Maurice, dat vond ik nu een topper. Echt hoor? Ja, moest het zo is. Dan ben ik me ook weer aan het twijfelen. Ja, ze houden alle nu wat gehad. Ja. Maurice, die houden ook voor alle medailles van hem, die worden chic. Ja. Die houden me een paar medailles keer. En ze er een van hem uit hangen. Ja. Daar had ik nu nog een nek hernia van de Hongaarse staal. Ja, dat kon ze beter die houtkulkes hebben. Ja, dat klopt. En vooral staat je ook met die houtwormen erin zoten. Ja, was echt een superlok. Die worden log. Maar ja, Peter, die houtkulen die doen toch al jaren niks meer. Ja, fix het gek. En hè? Maak toch ook niet meer gezwamd in de zaal. Maar Peter, du was toch ook een forse prins? Ja, goed. Maar dat waren nog die gezongjaren, wa? Voor die kredietcrisis, wa? Ja, toen ging het toch erg goed. Doe eens het gebruikje. Nee, nog geen glaas meer. Nee, niks. Nee, joh. Ongelooflijk. Het Zwijgelsupperke, dat had ik ook al lang niet meer gehoord. Ja, dat kan ik me nog goed herinneren. Dat stonden we af en toe in Duitsland, daar waren we op het trainen. En daar wordt hij zich het erger aan dat liedje Gikkerskier. Ja, Ja. nog hij. Dat zielige hij. Ja, met hem. Ja, goed. Het was wel een geweldige tijd bij de Zwijgelsupper. Een hele geweldige tijd. Hand voor spas gehad. Oké, het wat ook komt. Is dat net al Jos? Jo, Jo. dat is hem. Hey Jos! Jos! Hoi! En die jongen, wat deed die er? Wat had ik ook al lang niet meer gezien? Wat zit er hier op een bankje? Gaat de stuurt over het pensioen? Nee, jong, van dat over de carnaval durch de jaren heen. En over het Sandra, wie dat prinses was bij de spinnenkuipjes. Ja, en dat voor mij gewoon adjudanten. Ja, weet ze dat ook. Jong. Horen dat die twee van de... Wat houden we er nog eens van? Die twee damen van grill of van de tankstellen? Wat wordt dat? Tankstellen Van de tankstellen wordt dat wel. Jongen, Shadow, dat is even lang geleden, hoor. Dat is heel lang geleden.
Het is niet te geloven dat er het toch nog over had. Half de spinnenköpjes. De spinnenköpjes. Ja, dat was een joh. Zeg me goed over de spinnenköpjes. Wat had vuurspaas gehad. Wow, leuk. Maar wat was dat voor jou dat het Sandra prinses? Dan moet ik eens goed gaan nadenken. Dat wordt 2009. Dat weet je wel goed. Dat je geen Zeker. Dat wordt toch het... Ja, dat zou de plus overgenomen als Jos. Verrek, dat zeer ze gaat, joh. Dat op de hoek. Dat wordt rond die tijd, joh. Ja, Plus. en wat er Huub bij de TNT de laan uitgevlogen is. Verrek, toen is hij nog een jaar met komen uithelpen in de vulploeg. Ja, dat stemt. Ja, dat wordt gemerkelijk, joh. Neem een zwaar met de horeca. 20 man op de herzitzing. Oh, joh. Ja, dat is er, gaat, jongen. Ja, de politiek had vol de kloten geholpen. Dat kan ze wel zeggen, joh. 2009, gekker in op vastelovens op straat het vieren. Candlelight, 2 maanden binnen. Dat Dirks, 5 maanden die ik. 5 man, joh. 5 maanden. Ja, dat kan vroeger die tent opstoken, zo die 5 maanden net gaat. Ik geloof het ook, joh. En er bel voor, dat wordt wel lekker druk. Ja, vind je het gek? De hoogleuvige aanbieding in het beer, niet? Ja, dat hou ik met dat beerdert, joh. Ja, wordt het net 2 betalen, 1 halen? Ja, zo gaat worden of nog billiger. Nee, ik joh. weet dat hij mij gevraagd had om nog het kratten langs te brengen toen. De Frans de houdt toen het beer voor een dubbeltje. Wie vroeger? Echt waar? Ja. Kijk hé, dat wordt ook nog een chic liedje. Oud, gries, maar net versleten. Ja, maar zou ik dit zeggen? Ik vul de vuilploeg nu nog maar in de ruk.